Dames en heren, welkom op de baan van Rotterdam en Den Haag. Wij verzoeken nu te blijven zitten met de storing vast tot op de verlichting van het teken en riemen vast uitzicht. Roken is nergens niet toegestaan en wees er nogmaals voorzichtig bij het openen van de bagagevakken en de bagage uitvallen. Controleert u op een eigen stoel voor u, zodat geen persoonlijke bezittingen meer op het boord achterlaat. Wij moeten over een aanmelding die afscheid van u wel hopen dat u uw plezier in de gracht heeft gehad. En we wensen u nog een fijne avond. Dank u voor het vliegen met ons aan en graag tot ziens. Ladies and gentlemen, welcome to the airport of Rotterdam and Hague. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fast seatbelt sign has been switched off. Smoking is nowhere permitted and please be careful when opening the option door. And the crew will say goodbye to you now. We hope you enjoy your flight with us and we wish you a nice day on the forward journey. Thank you for flying with Transavia and goodbye.